Het lijkt wel of we in Afrika zijn, maar dat zijn we niet. We zijn gewoon in Sluis bij de Monnikenwerven. En we zijn hier bij de struisvogel. En niet zomaar één struisvogel, het zijn er heel veel. Open dagen hier bij de Monnikenwerven. Floris, we zijn hier bij de Monnikenwerven in Aardenburg. Ja, in Sluis. Oh ja, Sluis. Tussen Sluis en Aardenburg een beetje. Sluis en Aardenburg, ja, klopt. De Monnikenwerven, wat is dat precies? De Monnikenwerven is de naam van de hoeve van oudsher. Er is altijd al een akkerbouwbedrijf geweest van mijn vader. En we hebben die hoevennaam hebben we bewaard. Dus nu is het eigenlijk struisvogelboerderij Monnikenwerven. Ja, je doet dit niet alleen. Nee. Mijn moeder is er 20 jaar geleden mee begonnen. En dat is eigenlijk ontstaan na een vakantie in Drenthe. Daar zagen we de dieren lopen in een wei. Het was liefde op het eerste gezicht. Mijn moeder zei, dat wil ik ook. En toen zei mijn vader, dat denk ik niet. En 3 maanden later liep hier de wei vol met kleintjes. Er loopt hier niet één struisvogel of 2. Ik heb er heel veel gezien. Hoeveel struisvogels lopen hier rond? Ja, op het moment een 170. Nu zijn er kuikens aan het uitkomen. En dat zijn er dan ook weer een 25 stuks, verwacht ik. Tot een 250 dieren. En dan zit alles weer gevuld. En dan gaat de broedmachine uit. Omdat ik er meer niet wil en kan bergen in de stallen in de winter. En ze moeten wel op een lekker plekje zitten en niet allemaal kort bij elkaar. Dit weekend is het een open weekend, zoals jullie dat noemen. Voor wat is dat nodig? Wat voor ons heel belangrijk is de mensen uit de buurt. Onze open dagen is speciaal voor de mensen uit de buurt. Een stukje de drempel weghalen dat we geen toegang vragen. Normaal is de boerderij te bezoeken en daar wordt een vergoeding voor betaald. Daar krijgen ze ook een rondleiding. Nu hebben we doorlopend rondleidingen. We bakken hamburgers. En, ja, de kuikens komen uit en dat is dan ook te zien. Dat is alleen maar tijdens de open dagen. En waarom is dat goed? Ja, voor mij is het heel belangrijk. Het respect naar de mensen rondom de boerderij. Dat ze weten wat wij doen. Ja, en dat ze allemaal welkom zijn. Je verlegt de drempel gewoon en dat werkt. Hoe zie je de toekomst? De toekomst? Nou, we proberen de balans te bewaren zoals dat die nu is. Want ik produceer eigenlijk een mooi product, dus het vlees en het leer. En daar hou ik deze dieren voor. En ik ga ook niet meer produceren dan noodzakelijk is. Want voor mij is het niet de bedoeling dat ik de grootste wil worden. Voor mij is het de bedoeling dat alles klopt. Mijn keurmerk is iedereen die komt kijken. Zoals het is het en ik laat het zien. De dieren moeten lekker buiten kunnen. Maar jaarlijks komt er dus een moedervogel bij. Die krijgt dan weer een naam. Zo is Lorenzo gebleven, 007 en Moneypenny die zijn gebleven. Dat zijn jonge beestjes en als het goed is gaan die hier 60 jaar lang rondlopen. En dat betekent dat ik nog heel lang voor de boeg heb. Nou ja, ik zou zeggen in ieder geval aan alle kijkers van, ja, kom een keertje kijken hier bij de Monnikenwerven. In Sluis, bij de struisvogels. Het is de moeite waard. Wil je ook wat zeggen?